De Bond van Leraren, BVL en de Alliantie voor Leerkrachten in Suriname, de ALS, hebben gistermiddag voorstellen gedaan aan de regering op het kabinet van de vicepresident. De voorstellen worden nu verwerkt in een document dat spoedig aan de voorzitter van de vertegenwoordiging van de regering, Jules Weidenbos, zal worden overhandigd. Dit zegt Wilgo Valies. Over de voorstellen zelf wil hij echter niets kwijt. Na indiening en bestudering van het document zullen er volgens hem vervolggesprekken plaatsvinden met vertegenwoordigers van de regering en de minister van Financiën. De BVL en ALS gaan voor een duurzame oplossing van de problemen over de rechtspositie en de rechtszekerheid van leraren, zegt Valies. De eis van de BVL en de ALS om de resolutie van 28 februari inzake het FISO-gebeuren en de brandstofprijzen in te trekken, nog recht overeind staan. De voorstellen van de BVL en de ALS aan de regering zijn gedaan in het kader van de herwaardering van de leerkrachten.